In het Kjellediek in Ljouwert spelen de beste korballers onder 19 voor de 20ste keer om de officieuze wereldtitel. Debutant op dit toernooi is Nieuw-Zeeland. I've been playing for 6 months and Sam has been playing for 4 years. 4 years. Because how long does this sport exist in New Zealand? About 4 years. Oh, no, we've got like a senior team that's been going for about 10 years-ish. Nieuw-Zeeland woon van Brazilië, maar hier in Engeland ben ze maar terecht in treien een maatje te liet. In eigen land stiet de korbalsport het nog maar in de banners kwam. Oh, we've got about 10 teams, about 100 people maybe. So not too many. So there's some work for you. Yep, there is. Hopefully more people will start. It's going through schools now, so more kids are starting and it's growing a wee bit. Dit is Marloes Vrieswijk, speelster van SCO en onvierster van Oranje. Zij kan haar 4e WK-titel winnen, maar weet dat Chinese Taipei een taaie tegenstander is. Nou, ze zijn natuurlijk altijd wel lastig. En ze hebben gewoon veel snelheid en een percentage van schieten wordt ook steeds beter. Dus het zijn leuke wedstrijden om tegen te spelen. Even de kenners zoenen de Aziaten volgens de verrassende tegenstander in de finale worden kennen. Ja, dat zou kunnen. Ja. De Belgen, ik denk dat Chinese Taipei België wel kan verslaan. Joet wint Oranje met 15-9 van Chinese Taipei. Morgen wordt duidelijk dat België al als net de finale helpt. En, de echte finale vind ik toch wel Nederland-België. Maar ja, als Chinese Taipei in die finale komt, dan is dat ook leuk. Alle finales zijn leuk om te spelen.